Hallo. Nou, ik ga mijn gitaar stemt. Ik ga de plaknoten gepakt. Juist die de kleren voor, dus let's go. Hij heeft nog wat zin in, jongens. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is iedere betiert. Ik ga mezelf wel even opkalefateren, al wat eten horen. Tronken smart, die neem ik ook maar wat drinken. Want ik zal Joet de huiskamerconcerten af van het Friesland Top 100. En ik heb er heel veel nog in. Veel wat zenuwen in mijn buik, maar dat is altijd goed. Dat er ook een beetje bij. Ik ben heel nieuwsgierig in wat voor huiskamers we te longen komen. Ik haal wel een beetje de verhaaltjes jet, dus wist wel wat er speelt. Dus ik hoop dat ik een beetje iets breng mij voor haar. En dat we er een hele leuke dag voor mij zal. Ik zal nog even het spul in de tas doen. En dat mijn bandje nog in een dikke tuutje heb. Zaken is al lekker, eerder dan net. Dus even nog een hoekje schenken. En dan pik ik aan zijn sierkop en dan geven we onderwijs naar het eerste adres. Jongens, ik ben heel nieuwsgierig. Viert je al je net te stemmen op de Friesland Top 100? Hartstikke leuk. Hey, viert net te abonneren en te liken. En ik neem je nu mee naar de huiskamerconcerten van de Friesland Top 100. Nou jongens, we gaan los. We zullen eerst een tekst opnemen, ga ik jet. Dus ik laat me echt maar verrassen, Joet. Dus ik vreeg je die wel met het kort antwoord. Best, ja. Oké. Altijd handig. Dank u wel, Björn. Hij kan. Dag 3 alweer van de starttieken van de campagne voor de Friesland Top 100. En we gaan op stap met Tjits. Dag Tjits. Nou, goeie. Hoe is het met de vlag? Ja, best. Ik ben druk dwaan, hè. Wij halen je camera's om eens heen, Joet. Blilvlaggen en Sierk, dat is de gitarist, hè? Ja, hallo. Het wordt een fantastische dag, Joet. Ondertussen, Blil vol stemmen van de Friesland Top 100. frieslandtop100.nl. Hadden we een protte willen. Wij zullen het spul uitpakken en installeren en dan gaan we aan een festje aan. Dat was zo bijvullen. Hoe vaak was dat dan? Dat is niet meer kwijt. Nou, alles stiert er klaar voor. Ik zet hier maar eens even daar ergens daar. Dan ga ik de handen even vrij te spelen. Dus wat zijn? Ja, goedemorgen Jacob. Ja, ik heb het wel even. Nou, maar even zien man, hoe mooi dat ze erbij zitten. Ik zal het je even zien laten. Het publiek gaat weg, ja. Wij zeiden wel, zien haar al ja, en netjes op een rij worden dan griepen wien. Nou, dat doen ze dan al ja keurig. Dat is heel mooi, ja mooi man. Aafke Veenstra, Jacob Pieter Veenstra, die zit er helemaal klaar voor. En achter mij staan ze klaar, Tjits en Sierk. En die zullen van haar jongen. Misschien wordt het wel een top 100 hit. Het zou samen kennen, want weet dat ik dit nummer stembaar is. Tjits en Sierk. Rap Grut. Wij staan in de witte, zo lief, zo liet satir. Dan maak het van mijn man, maar ik ze volle meer. Dan hier bestaat in neren, en just mijn kringen door. Mijn het is vol van leven, leven voor. Mijn benen zo. Liete jongen, wat bestond dat rapen. Liete jongen, vergeet me. Vergeet me. Vissen te. Super, super. En we binnen bij de tweede in Stiers. We moeten even geduld hebben nog. Dan gaan we eens op naar de tweede. Oké, we gaan even een opname van tevoren.
Kom even, Meijlen, dit is Meijlen Salva daar. En dit op zijn goeie... Hallo, meisjes. Ik moet het een beetje verder onder het button brengen wat er gebeurd is. Want die vrouw, Jim Man, is in februari gestorven. Ja. Zo is het toch, hè? Ja. Dat is een klap natuurlijk. Toch? Ja, ja, dat was heftig. Ja. Ja, dat was allebei net zwanger. De mama achteruit. Ja. En wij komen voor hem, speciaal voor hem, een thuisconcert maken. Oh, wat goed. En dat is over een half uurtje. Oh, heel super. Ja? Ja, Zin heel aan? leuk. Ja, helemaal Nou, hartstikke mooi. Ja, we doen. Jongens, we mogen weer naar binnen. Het is weer gelukt. Tot straks, Harm. Nou, wij huis installeerd. We zullen krijgen even nog eens een keer terugnemen. En dan gaan we haasten live. De meest aan het vlaggen voor kids. Ja, ja. Hoi, Tjit. Hoi, Tjit. Tjit, vlog. Hij doet het net, ja. Hij maar geef me terug. Hij kan nu wel volgens Tjit, vlog. A few moments later. Dus hier binnen Sierk en Tjits, mijn boeken. Boeken in de koeien van je spoorwegleven. Door Haastelweg en al die in de land van de zee. Jou dit allemaal down, even les van mij. En mama weer ouder op een nieuwe Nou, is hij mooi net. En we binnen aangekomen op uw stredde en laatste plakje van Joert. En dat is in mijn naam bij de basisscholen de Ebenhezer. Dus ja, daar viel ik me heel veel thuis op basisschool natuurlijk. Dus ik had er nog in en ik ben heel benieuwd wat de bandjes ervan vinden zullen. Ik denk die, Ebenhezer. 12 scholen op één plein. Dit is dat plein. We hebben het toch in. Ja, 12 scholen op één plein. Het beruchte plein. Nou, goeie. Is dit Rijn? Nee, het is net Rijn. Ik zit hier bij een Rijn. Is dit Rijn? Ja. Ja, hallo. Ah, goeie. Master Rijn, hi hoor, het is bezoek van jou. Goeiedag. Onverwachts. Goeiedag. Hallo. Hallo alweer. Hallo. Rijn. Dag Rijn. Dit is Nou, Tjits. goeie. Hoi. Tjits. Rijn. Tjits, Kim. Hey jeugd. Direct is een connectie, hè? Direct connectie is het al, hè, Tjits, hè? Ja, dat is mooi, hè? Komt helemaal goed. We moeten het even uitlezen, meester Rijn Rijs. Want zij weet er denk ik van niks. Nou, ja, ze wil er wel een beetje goed, van. in het geheim houden we. Ja, nee, dat hoeft helemaal niet, hè? Oh nee, oké. Nou, wat is er aan de hand? Want we hebben toch een bericht van die hoorn. Ja, dat klopt, ja. En Ja. wat is de strekking van dat bericht? Nou, als je, deze band die hebben 2 keer een periode, maar corona moesten ze toezitten. Ja. En dan wie van gewoon bij weer dat best wel dreig. Ja. En binnen ik ben hebben we achteraf heet nog corona, want ik heb hier juist ook een gesprekje, rapporten gesprekken, dan komen de bij mooi dan. En er was een jongen die zei van, ik zei van, dat komt zo slecht van Dirk. En toen zei de jongen van, ja, maar ik ben zo verhipte wurg telkens nog van die corona. Ja. Nou, dat vond ik heel vervelend. Dat is ik vervelend. Ja. Ja. En toen dacht ik van, nou, wij moeten eens een verzetje hebben voor de band. En toen jedde ik van Jim op de radio, ik heb maar altijd Omroep Friesland op de radio, zei hij van, nou, je kan een concert krijgen van de Kast, of van Tjits, of van Pieter Wilkers en al dat soort mensen. Ja, zeker. En toen dacht ik van, nou, misschien hartstikke leuk dat wij dat ik hebben, maar de band. Ja. Nou ja, jongens en famkes, dat is dus wat er gebeuren gaat. Wij hebben, dit is Tjits, hè? Tjits en en dat is Sierk. Sierk is daar, dat is, Sierk is een geweldige gitarist. Dus wat we nou vijand was, Hilde, is het volgende. Tjits en Sierk die pakken wat instrumenten op. En dan is het mooi als we een kringmaatje kennen. Is dat mogelijk? Maar Geert, wij hebben allebei moet ik graag zeggen. Allebei moet ik graag zeggen. We hebben een liedspodium hebben voor Ach, wat leuk. En dat gaat in het middengebied. Hebben we de band, hebben we dat tussen de midden dat mooi leegmaken. Man! Dus die wat rommel op school, maar dat komt daar dus van. Schitterend. Zitten Maar- we er even hinderen dat we Daar- dat te gek, jongens. Jongens, een keer. Ja, kom, al je mooi. Al je mooi. Oh, dan wordt het echt helemaal leuk. Dan wordt het echt helemaal leuk. Ja, dit is ook dat is hier natuurlijk. Ja, ik weet het niet. Plan met jongens. Ja, Wat verdikker. ik weet eens wat er omhoog is.
Nee? Nou, ik won. Ik vind het echt spannend. Yes, dit is het helemaal nog. Martin en Machine. Hier is toch heel gelukkig van. Oh, wauw jongens. Podium, verdijn. Zeg chill dat het zwaar wordt. Ja, heel gruttig. Wacht Kun je hier weer wat bij? even. Ik maak je trein op. Sierke is er ook even bij. Past dit wel? Hartstikke mooi. Ja, maar dit is het. Nou, dit heeft al... Dit ga je geweldig regelen. En wat doen we nou? Wat doen we nou? Leuk is heel op. En Zo succes. Wij moeten dus instrumenten nog pakken, master. Hè? Ja, we moeten nog wel wat dwan. Ja, dus we moeten de instrument nog even hebben. Dus doe maar even rustig. Alle tier. Dit is het, hè? Dit is een machtig plak. Ja. Ik ga er nog tegen. Nou, ik ga mijn gitaar stemt. Ik ga de plak dat gepakt. De jeugd die er klaar voor, dus let's go. Ga je nog wat zin, jongens? Ja. Nee, maar dat heb ik net. Dat is het personeel wat hier even Rob van even stil nou. En dan ben ze gewoon al hier stil. Dat is heel noffelijk. Maar de slingers begint al over, Johan. Ja, de slingers die hangen op de voorste rij. Ze hebben even zitten. Dat al hier recht goed verzorgd is hier in mijn naam. Ik ben Sjussen. Ik ben ondertussen krijg een van Tjits Vlog. Vlog. Want ja, wat van alles wat hier opname worden. Nou ja, was nou achter mij zus dat binnen de band van de christelijke basisschool in mijn naam, Eben Haezer. En ja, ik moet zeggen, het is een feest om hier te wezen. Er is een podium voor de jochten. Dat het Tjits inpikt. Die zet Sierk, even wegwezen van het podium graag. Dus het is heel democratisch al hier. Democratisch. En nou ja, voor de rest is de stemming hier uitermate goed. En stel ik voor dat wij de eerste muzikale bijdrage er maar even in gooien. Ben we er al in? Klaar voor in mijn naam? Ja! Dan gaan we los met Tjits en Sierk. Hier is zwemdiploma A. Al die mannen van je, ja, ik ben nog klaar. Ik pak niet los en ik ben wat komt aan die maar. Ik ben maar en ik voel Wat verdik, jongen. Dat weer een prettige wen. Ik ben wel wat wen, maar dit is toch wel even een hele grote groep. Wel super enthousiast, super leuk. Ja, ik had echt een schitterende mooie dag gewoon. Ik hoop dat je een schitterende mooie vlog hier van haar, want het is wel eens wat oorzaak. Ik ga er leggen nou wel uit. Ik pak mijn spul in, ga in de auto en dan leeuw ik het wel voor jou. Hey jongens, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill te downloaden van mijn tablet of telefoon. Hey, on the night shit vlog. Doei!